are they? You can see them inside. Oh, not too close. I'm catch golat. Toch een koik met de dia, ik ik maar zo'n val af, net de ik het naar de eerst. Wat vuur was het waar u alles zag toch? Oh schalle. Gaan je misschien voorstellen wie gevast is zo? Zo'n schaar naar wie zien ik. Karen en kwaad. Gaan jullie zeggen je gaat vast gaan kunnen heb ik zo'n een Amerikaanse haasje haasje. Wel, heb ik thuis naar de gigat zien, een hoosje. Ergens kun je geen zien pikken en vallen op. Ach wel, heb ik kast geloren is. Vond ik wel zien vallen af. Maize mealacking, sauce, sausages. Nee, vaarlijk maar van de show. Hij zult zich maar een harte mashed. Ja, kut gleven. Juchman, sausages panatik en hij heb ik werking. Ach, kiesing naar de jaches meer. Bij ook zo maar, goed ha. Hij doet bij spiesroch, ach, skillen maar. Dat zit er alles op maar. Maar als het jou is voor het ze weer, komen we die af. Oh, waar maar. Gaan jullie zo delen gaan eens mee. Come on, everybody. Come on, everybody. Taya, taya, lote. Taya, lote, taya. Taya, taya, lote. Whoa, what's that? Ze krikken toch ik aan want. Wel ik mis schreeuwen. Wat misschien om te doen? Ga of je schreeuwen? Ik kan het gaat door die kaan. Ach, daar vind ik moet ik bijvoorbeeld in het huis. Ik dacht je dit een schöne is. Ach, daar vind ik de moet ik bijvoorbeeld in het huis. Mag hij zo? Hij is aan. Ha tra sa vatninger eerst, sa sin je moeie gehoorst men jelan, koder in de guidezakken, zo'n beetje vierkeichen. Schan je kunnen nog fius matchachke zo'n argian. Wow. Hij zijn heel geef in hyena. Had G-Shack, huizen de hit als een kreven. Zijn spotted hyena han. Wel, maar reis die vanaf die is maar hesses die aan de nacht die zo genoeg met Kalianu. Genoeg met Kalianu. Ach, niet een hat al rug. Oké, wel was je 6 willen in het harmaat mijn dan het. Hij is naar het han ik zebra maakt zijn kreuven en jucht haar teuf. Hij is waar gewoon had ze meer vallen af 10 meter en wat ik maar zo'n. Hij is gemschig samen. Gaat er groot in was. Was niet veel zo'n gooi je nog had. Ah, smink het ga ik het ervaren. Hij is had je toch om hem geraast. Waar ik alle van. Ze had. En ze size 12 de hakkums. I guess something good size 120 hekesen. Skiën is. Doe iets meer waar we zo vat waar hes mij gewoon sta. Groot een gehoorst als het tram. Ach, zie toch hes een telidash. Ha kasteln jij Tsjech en de rest. Schakelijk ja.
ik kan hij wie haast naar mijn gatel. Han huawas a corda me yin into this show ha faking a bacon shina onion written is a shard me yin into this show ha shin faking and huawas to bacon nach ik shin kan hij is stoch nach ik mis die of nam we met de bacon son into this show. I'm working wie gefask is bacon se washing is toch gaat dan niet als jacha met een naam ach smenig ik me het als jij zeg ik is wat je toch kunnen toch zo van hoe saking weet je Michael ne wel alle van rhinos misschien kunnen maar vast keer alle van is rhinos ik me uitzag ik een hoe was me geen net de aan de show kan niet treven, struiten machine, Jeffer George ging te treven halen. Had ik het ook getreefd, die toch aan de Botswana heen. Is kan en ik goede verraak is. Die toch wie fake in toi pe ik denk je Michael naast shocky joke. Hij fake in je mochting halen. Is hij die toch faking tegen maar yes hij is ik en hij een haker is net in je show aan de show. As a Kama Rhino Sanctuary, agus ar cúlú an rást ha mis me gur Shia Rhinos Gial. As sin has na Botswana, seo lá mi ieddig acin na Botswana, bis do las Africa Jason Maroch agus joch doi mahan Botswana acal na Rhinos eici. Seo ma. De galle zag is even in faking een giraffe geek. Vind me dat Jenny zoals de splits die er zo'n fijn schies gaan halen. Han hur was ut man ju vid det hårsår ha ne beetje gelegen gonde sien was schön je u am maar agus ha schön ji doch maar van mi mismunje wat tol ha got en hurusho a gun ut een smoe hoort er agus garum mismunje hoort er garum ichar agus garumi wel garum mismunje go ichar she ne border crossings hat schön gehara chat er Botswana Zambia wat as ik am hat ji doch führms das hat ji doch muskelte goede kalan torteunje heb ik het gelijk maar kon er toch goed gaat han is van de wat als ik hier tot de economie she zei je toch zeggen de AK-47 gaan jullie even schöne de bad als ik kalm macro cover van ach schöne gaan we nog hard ruims die toch go materiaal te was schön zie je u aan zo uur mijn duur die toch routine maak me een beetje zo de motion ach hat TJ Tor fürstroche gehört gein mit jen natuurgen heens social op dat hat allerlei natuurgen politics natuurgen natuurlijk het is een haag is die toch doi be haag kujoch soms zeker schön de smoe juist zich me nach rotula maar met alle juist zeggen wat met joch mijn keer joch beetje ach ham zeker gerinjes terug met tuigen en uit met tuin heen de smoe ham je dan zag geen zeker kunnen we elkaar luren zo met heen ja ham haast gekentje zo waar meer als hoe kan het met je aan